7:15 is de tijd. Maar dames en heren, dat doen we niet eerder dan dat we geluisterd hebben naar het Friese volkslied, gespeeld door de Zwalkers. Heeft u wel eens nagedacht over welke waardevolle zaken wel en welke niet vervangen kunnen worden? De juiste vragen leiden tot de juiste beslissingen. Even in het woord.